Donderdag brachten koning Willem-Alexander en koningin Maxima een bezoek aan Venray. Rond 1:15 kwam het paar, na een eerder bezoek in Venlo en Bergen te hebben gebracht, bij het gemeentehuis aan. Even zien. Sinds vanochtend. Goedemiddag. We zijn hartstikke blij en heel erg trots dat we vandaag niet alleen de streek hebben kunnen laten zien, maar vooral ook Venray in het bijzonder. En we hebben hier natuurlijk stilgestaan bij datgene waar we heel erg goed in zijn. En dat is die geestelijke gezondheidszorg. En de geschiedenis van 100 jaar. Er is heel erg veel gebeurd, heel veel kennis opgedaan. Maar zeker heel recent zijn we aan het zoeken hoe kunnen we het steeds verder verbeteren. En dan zie je dat natuurlijk een Dylan Hagens samen met Marit met een schitterend idee zijn gekomen. Dat hebben we kunnen laten zien. En dat is ook heel goed aangekomen bij het koningspaar. Ja, wij zijn al 2,5 jaar bezig met een heel mooi project. Een reizende experience langs middelbare scholen. Het is een robot die langs gaat en de jongeren meer leert over emoties en psychische gezondheid. En vandaag was een soort van teaser. Want we gaan 17 juni echt het ding lanceren. En speciaal daarvoor is ook de koningin meegekomen, begreep ik? Ja. Ja, wij begrepen dat de koningin eigenlijk niet mee zou komen, maar toen ze hoorden dat dit een onderdeel was, toen is ze toch aangesloten. Ja, dat vinden wij natuurlijk wel heel bijzonder om te horen, dus dat vinden we heel tof. En ja, ze hebben het net ook echt gezien en zijn hier in gesprek gaan met jongeren die ook taboeiend hebben gedaan. En ik vind het zo mooi om te horen dat ze zo betrokken zijn. En het is wel echt een kers op de taart voor dit project. Het is een belangrijk project. Ja, het is echt heel belangrijk dat die aandacht voor is. Weet je, corona laat het ook maar weer eens zien, hè, dat psychische gezondheid echt iets belangrijks is om het daarover te hebben. Toevallig hoorde ik vorige week dat er 63% meer aanmeldingen zijn bij eetstoornisklinieken het afgelopen jaar. Nou ja, dat laat wel zien dat het heel belangrijk is om het over psychische gezondheid te hebben. Dus we komen op een soort van heel goed moment. Klinkt heel raar. Het is natuurlijk al jarenlang belangrijk, maar nu is het belangrijker dan ooit. Het bezoek zou eigenlijk een half uur duren, maar het koninklijk paar nam uitgebreid de tijd en vertrok pas na ruim een uur. Ja, zeker. Ze namen echt uitgebreide tijd. En ik had ook al gehoord, hè, dat hebben we natuurlijk allemaal kunnen zien in het interview dat onlangs gehouden werd met koningin Maxima. Dat zij heel veel belangstelling heeft voor die geestelijke gezondheidszorg. Ook vanuit die persoonlijke reden, haar achtergrond met de familie. Dus wij zijn daar heel erg in gesterkt geworden van datgene wat wij hier doen, dat ze daar heel veel belangstelling voor heeft. En dat zag je ook aan de vragen die ze stelde. Het doorvragen daarin, haar hele optreden. Dan zie je wel van, dat was echt een match. En dan maakt mij dat wel heel erg trots. Het was ook heel indrukwekkend om te zien hoe de leerlingen samen met het koningspaar spraken over hoe je met kwetsbaarheid kunt omgaan. Wat heel bijzonder was. Deze klas heeft vorig jaar iets heel droevigs meegemaakt. Een leerling is verongelukt. En daar hebben ze het echt over gehad. En dat raakte me heel erg. Het was indrukwekkend. Ook hoe het koningspaar daarmee omging. En dan zie je hoe kwetsbaar we zijn als samenleving. Hoe kwetsbaar deze jonge mensen zijn. Hoe goed ze opgevangen zijn op school. Het heeft een hele hoop duidelijk gemaakt. Maar ik zag bij de koning en de koningin dat echt binnenkwam. Het bezoek is de gemeente goed bevallen. Ja, zeker. We hebben zeker de hoop ook dat ze zo geïnteresseerd zijn, niet alleen in de regio, maar ook in datgene wat we hier doen, dat ze nog een keer terugkomen. Ja, fantastisch. Echt super tof om de koning en de koningin een keer in het echt te ontmoeten. En dat ze ook nog eens komen voor wat we hier met onze stichting hebben gedaan, vind ik wel echt super bijzonder. Bij het afscheid werd de koningin nog een grote bos rozen aangeboden ter gelegenheid van haar 50ste verjaardag. Ja, ik pak het zo. Ja, zeker. Nou, hier. Dankjewel. Hartelijk dank. Heel dankbaar voor iedereen die het mogelijk heeft gemaakt. Keihard gewerkt op de achtergrond. Of van huis uit of van waar dan ook om dit mogelijk te maken. Heel veel dank daarvoor en hopelijk tot snel ziens onder nog betere omstandigheden. Uiteindelijk werden koning Willem-Alexander en koningin Maxima door enkele tientallen fans uitgezwaaid.